Voor haar eerste passagiersvlucht van Schiphol naar Tokio over de Noordpool koos de KLM een vliegtuig uit met een warme naam, de Koraalzee. Een DC-7C die tegen middernacht vertrok voor een tocht van 7200 kilometer over de top van de wereld naar Anchorage in Alaska. De luchtig geklede poolreizigers, onder wie vele journalisten, waren al spoedig op hun gemak en ze brachten een deel van de eerste etappe slapend door. Enigen hunner misten daardoor ter hoogte van Groenland de wonderlijk mooie zonsopgang. Onder de vliegende Hollanders gleed het onherbergzame poollandschap voorbij. Voor de navigatie in dit gebied, waarin bijvoorbeeld het magnetisch kompas niet werkt, zijn speciale instrumenten aan boord die het mogelijk maken veilig over de pool te vliegen. 16 uur na de start in Amsterdam bereikte de Koraalzee op het vasteland van Amerika het vliegveld van Anchorage, de nieuwste ankerplaats in het luchtnet van de KLM. Dit Anchorage, in Alaska, Amerika's 49ste staat, werd tegen het decor van een machtig gebergte als een echte All-American City uit de grond gestampt. 5700 kilometer van hier ligt Tokio, het doel van de proefvlucht op deze nieuwe luchtlijn die op Biak in Nieuw-Guinea zal eindigen. Indrukwekkende bergmassieven kregen de passagiers te zien op het laatste deel van het traject boven Alaska. De kleintjes aan boord lieten zich daardoor echter niet afleiden. Na enige uren vliegen maakten de bergen plaats voor de golven van de oceaan, waarin het eilandenrijk Japan ligt, dat trots is op zijn hoofdstad Tokio, een metropool die uit de lucht aandoet als een grote westerse hoofdstad. Het volk van Nippon was nieuwsgierig komen kijken naar het poolvliegtuig uit Nederland. Tokio laat zich kennen als het hart van een modern land, dat echter nog gedeeltelijk op de oude leest geschoeid is en nog hecht aan levensgewoonten die hier al eeuwen geleden bestonden. De stad frappeert de westerling ook door zijn gelijkenis met Parijs en met Londen wat het verkeer betreft. Tokio groeit snel. Dagelijks voegen zich enige honderden Japannertjes bij de bevolking van deze stad, die nu al 8,5 miljoen inwoners telt. De baby's krijgen identiteitstekens op de voetjes. In de oude binnenstad van Tokio weet men zich eerst goed in het land van de rijzende zon. Hier vindt men tientallen kleine eethuisjes waar haastige arbeiders vingervlug hun hapje rijst naar binnen werken. Hier zijn ook de chique restaurants waar lieftallige geisha's op smaakvolle wijze de toerist rondleiden in het land der culinaire geneugten. Evenals in het Westen lijden ook in deze wereldstad mensen schipbreuk. Velen zoeken in kleine kroegjes vergetelheid in de drank, de sake, een bijzonder sterk soort jenever. Vooral in de nacht manifesteert zich via de geweldige lichtreclames de tweeslachtigheid van Tokio. De stad waar Oost en West met elkaar verweven zijn. De stad ook die nu door de lucht nog maar 30 uur van ons verwijderd is.